Bart de Wever had een fruitman bij voor gouverneur Cathy Berks. Zonder voeding had ik gezegd. Ja. En de burgemeester bracht ook zijn tante en moeder mee naar de plechtigheid. Heel, heel veel persbelangstelling was er voor één zinnetje, wat van Bart de Wever op 1 januari officieel de nieuwe burgemeester van Antwerpen zal maken. Ik zweer de verplichtingen van mijn mandaat trouw na te komen. Ook Bart de Wever kreeg enkele cadeaus van de gouverneur. Het was vandaag immers zijn 42e verjaardag. Hij kreeg een boek, een das van Dries van Noten en een replica van de eetaflegging zoals die in de 15e eeuw in Antwerpen werd gehouden. En dan volgde nog een officiële handtekening. Meneer de Wever, ja. En een glas om op te klinken. In dit geval een zuinig glaasje water. Toch is dit een moment en een verjaardag die Bart de Wever lang zal bijblijven. Ik ben niet zo'n freak van verjaardagen, ik loop er allemaal niet warm voor. Maar het komt wel goed uit. Ik zal nooit vergeten dat het deze dag was. En de Maya's hebben trouwens niet het einde van de wereld voorspeld, maar wel een nieuw begin. En symbolischer kan men dan niet. Wat voor een burgemeester wil u zijn voor de Antwerpenaar? Wel, ik hoop dat we binnen 6 jaar kunnen zeggen dat we die stad mooier en beter hebben achtergelaten dan dat we ze gevonden hebben. En dan zijn we gelukt. En ik hoop vooral dat de Antwerpenaren dat ook zullen vinden. Er staan nu veel uitdagingen te wachten. Wat is voor u de voornaamste uitdaging, de voornaamste prioriteit? Pik er eens in uit. Wel, met de gouverneur heb ik het vooral gehad over de inbraken, omdat we dat denk ik grensoverschrijdend moeten gaan aanpakken en daar kan zij enorm bij helpen. En natuurlijk ook over de mobiliteit, hè, waar zij ook een specifieke taak in heeft en waar we toch ook met de randgemeente moeten kijken hoe we er samen uitkomen voordat we er samen echt helemaal in stikken. Tijd voor rust na deze eet is er helaas niet, ook niet tijdens de feestdagen. Nee, het zijn allemaal werkdagen hoor. Volgende week moeten nog heel veel dingen gebeuren. Je moet nog heel veel sollicitanten ook zien. Als er nog mensen zijn die graag voor de burgemeester zouden werken. Het is nog niet te laat. Ik kan zich nog kandidaat stellen bij mij. Zelf nog enkele knopen doorhakken dus. En vanaf 1 januari mag Bart de Wever zich burgemeester van Antwerpen noemen.